verrekte Satan, die werken net mee. Ik krijg zo staren gewoon wel een stream in zin. Het is die laatste hufter, dat zegt altijd shit. Nou klein, misschien je het niet meer, maar ik leef nog wel en dat ding is dead. En een beetje strijd heb ik nog nooit betreurd. Dus mooi jong, dan best aan de beurt. Oh nee dan, oh nee dan, want dit is wel internet. Ik kreeg niet zin voor lang omlet, want dit is wel dat internet. Dit is wel internet. Ik krijg niet zin voor lang omlet, want dit doe-die, dit is wel internet. Ging de maker en ging de jammer. Bussen bij de 40 in een dikke hammer. Wil er naar om liegt, jong, dan pak ik de brander. Want in deze marktplaats ben ik je de baas. Wil het net maar één krijg, dan maar met twee. En ons maar met drieën boeken. Ik zal die wel krijgen boeken. Vieze, misselijke hel, hoe was best. Ik zal die vernemen letten waar de page is. Oh nee dan, oh nee dan, want dit is wel internet. Ik krijg niet zin voor lang ontlet, want dit is wel dat internet. Dit is wel internet. Ik krijg niet zin voor lang ontlet, want dit doe-die, dit is wel internet. Jezus, maar de godverdomme, de godsamme, de alle Jezus, alle Christus. Heere, godverdomme, ja, doe me nou. Het zal het nooit winnen, maar je oren instelling moest er naar om beginnen. Paul bepaalt je nou hoe hard de dingen rennen, rent het spijk. Dan moest het doos verzinnen, pak die kettingtakel en die domme kracht. Veeg erop om bij de hamer in volle macht. Een ijzeren wil, dat maakt het verschil. En dat is waarom ik het altijd winnen zal. Oh nee dan, want dit is wel